Willem-Blas! Yes! Nou. Prachtig. Ik zit op dit moment in de auto en het komt er weer om. Het vakantieseizoen, dus zo straks zal je weer lekker in de Simmervoort. En heel veel van ons die gaan naar de auto. Maar we weten al ja, daar is helemaal niet om zo lang in de auto zitten. En daarom jouw nieuwe tips. Hoe leeft zo'n lange autorit? De langste autorit die ik denk ik al heb, die echt iets van 16 uur lang of zo, 15 uur lang, naar Zuid-Spanje. Ik heb het geluk dat ik de hele achterbank van mezelf heb, maar heel vaak is dat ik net het geval. Dan tip nummer 1, claim een stoel aan de zijkant, want dan kan je lekker in het door als sliepen is. Vind ik net die tablet mooi te nemen, dan kan je lekker filmpjes zien om de voice. En dan vermakkelijk. Oh ja, maar er is geen wifi in de auto, dus vind het net van tevoren dingen te downloaden. Ik ben nu in Twieselerheide bij de Rijnwagen en ik ben benieuwd wat de band is. Oer een lange autorit. Hey, waar is dit hierin op vakantie? Naar Kroatië en Italië. Frankrijk. Ja, naar Kroatië. Frankrijk. Ja, nou, ik had gewoon een tekenboek en wat kleurtjes en ik had mijn iPad, ik ging dan gewoon speeltjes op de baan. En voor de rest sliep ik gewoon de hele rit. En zo vaak een oorrik nog tips om de titel op te komen. Probeer zo vol mogelijk de boeken te zien om de nieuwe natuur te zien. Aha, een hesje en een helm. Zo is het voorbereid op alle ongelukken die misschien gebeuren kunnen. En dus altijd veilig, onder elke omstandigheden en onder elke brokkenpiloot, chauffeur. Wat zou er nog meer in de kofferbak zitten? Aha, autobingo. Met de auto op vakantie, knip de bingo-kaart uit, stap in een auto en pak een pen. De autorit kan vanzelf zo leuk maken als zelf was. Doe bijvoorbeeld even een douche. En bist ik wel eens misselijk in de auto? Heb je daar tips voor? Probeer zo vol mogelijk te sliepen, want het helpt het niet. Mijn mama had dus zo'n speelkaart en dat was dan een heel beetje in wat waterbaan en was het opdrinken. En dat werkt dan en dan ben je totaal niet meer misselijk. Dus dat werkt heel goed. En denk dat is dan zo lang nooit consist in de auto, dat is een beetje gek van een koolwist. Dat weet ik wel zeker. En wat was dan van als het ook gewoon een minuut stinkest? Smink wat wetter omheen. Wetter? Nou, ik denk dat Samuel in ooit als die vrienden er net zo blij van wordt, of wel? Het is maar wetter. En maar wie is er eigenlijk op vakantie? Mijn zusje, ik, mijn heid en mijn mem. Oké. Nou, dus maar z'n jou dan ben je. Ja. En er zitten 12 voor en 12 achterin. Ja. Dus dat is nooit je zusje, denk ik. Ja. Is dat een beetje uit te horen nooit daar? Soms. Of dit vind ik wel een beetje irritant? Soms wel, ja. Wat doet ze dan? Nou, dan gaan we eerst ook wel, dan gaan we eerst leuk doen, maar daarna wordt het slaan en zo. Oh. Deze plastic poeder is erg handig, want de kan je al die rommel erin gooien, maar hij heeft nog een functie. Het werkt namelijk heel goed als anti-irritante broertjes of zusjes scherm. Dit is dan die gedeelte en zij mooi daar maar om rommelje. Willem-Blas! Yes! Dat is leuk. Dat gaan we even met proberen. Nou. Prachtig. Als het op vakantie is, dan was er eigenlijk gewoon zo gauw mogelijk wezen. Dus. Om de voorpret goed te beginnen, maak je er vast klaar voor het stranden. Ik heb op mijn telefoon de app Duolingo
Dat is een app en mooist wutjes leren kerst van het land West Hinnegies. Dus als je naar Frankrijk kiest, kerst Frans leren. En als je naar Spanje kiest, kerst Spaans leren. En als je naar Italië kiest, kerst Italiaans leren. En geef ze maar terug. Ik heb er nu al een flinke autorit op zitten. En ik ben er achteraan. Maakt het jezelf comfortabel, dus door de lekkere kleren wordt. En zit je een lekker plakje op in de auto. Verder zorg ik van wat vermaak. Dus download wat films, wat muziek, zoiets. En wees ik gewoon een beetje positief. Wees wat leeft in die auto mem. En maak er gewoon het beste van. Want de gift op vakantie, ja, dat is super leuk. Daarom wees ik je een hele fijne simmervakantie. Vergeet net te liken en te abonneren. En dan zie je hem naar de simmer weg. En nou ja, geniet van je simmer.